camera. Zo ga ik het doen. Een toertocht. Pinkstermanje, zing ik weer op fietske, riep ik jonker liedsen, heel de dag trok het Friese platteland. Else Pinkstermanje, werd ik het bed bij, ballen in mijn knek bij, want ik stek onderwijs dat volle zon. Eerst in onze bij, wij gaan op mijn buik. Dan hoe Frensje op mijn dokter moet de Friese klaar. Eerste keer. Niet de laatste keer. Wat zit er op de t-shirt? Wat op 100. We hebben een 100 hier. Maximaal, ja? Dus moet je wel even rekken hier. Je bent een 100 hier Ja, wij bij hebben ons? een 100 hier. Ja. Nee, ja. Voor de 100ste editie hebben wij serieus het feest van. Dus daarom toch wij maar op deze manier. En hoe moedig stoot die mensen nou aan? Nou ja, wat enthousiasmeren, hè. Ze zijn al nog maar 80 kilometer. Dus ze vinden het hartstikke leuk. Dus de ene had wat meer praatjes dan de andere. Ja toch? Ja. Nou, chef. Ja, daar hoort het voor. Dus ik moet voor uw ego zijn, wie hoort al. Is dit een gevalletje doping? Nee. Geïmporteerd spul. Maar voor de rest wil ik er weinig over kwijt. Kijk eens even. Kijk. Ja, jongens. Kijk eens. Pure. En dan wordt het roze, hè? Ja. En zo is het met alles. Ja, kijk eens. Ja. Ja. Heb je nog een Pantani gekregen? Nee. Maar dit uitsturen, want dan maak je nooit weer heel van de vrouw, hè, Willem. Dit is ongelooflijk even zijn, hè. Dan red ik het wel eens. Ja. Topdag, hè, jongen. Geweldig wat een dag. Wat is dit keer? De trap erin gekregen. Maar helemaal niks aan de hand. Het is fantastisch hier. Dus Niet zo'n blokje. Nee, maar ik volg mijn thuisfront. Dus ik maak overal foto's van, die stuur naar huis. Dus het is echt fantastisch. Het is echt geweldig. Oké, bedankt hè. Ja, oké. Veel plezier vandaag nog hè. Ja, joh, ik.